Diana Matroos. De oorlog in Oekraïne is nu al bijna een jaar bezig en er is nog lang geen zicht op een doorbraak. Welke inzichten moeten we nu heel goed tot ons laten doordringen om te begrijpen wat belangrijke vervolgstappen zijn, ook als het gaat om de westerse steun? In BNR's Big Five van de oorlog in 2023 praat ik daarover met vijf kopstukken, alle vanuit een totaal ander perspectief. En vandaag weer een mooie gast. We zijn heel blij dat hij weer terug is bij dit programma. Niemand minder dan Jaap de Hoop Scheffer, voormalig secretaris-generaal van de NAVO, oud-minister van Buitenlandse Zaken en uiteraard minister van Staat. Van harte welkom weer. Dank u wel. Fijn dat u terug bent. Natuurlijk gaan we het zo meteen hebben over de actuele situatie aan het front. Maar voordat ik dat ga doen, wil ik twee dingen aan u vragen. En het eerste is, wat is nou uw allergrootste zorg gegeven de huidige situatie? Dat de oorlog op het Europese continent, die wij niet voor mogelijk hielden, decennia lang, jarenlang, dat die steeds ernstiger en uitgebreider zal worden. En daarom moeten we er ook alles aan doen om dat te voorkomen. En wat is het worst case scenario waar u dan over denkt? Nou, een worst case scenario zou zijn indien Vladimir Poetin, die zichzelf natuurlijk redelijk in een hoek heeft geschilderd, in politieke zin, zijn oog zou laten vallen op meer dan Oekraïne. En zou proberen de NAVO, het bondgenootschap, direct te betrekken bij deze oorlog. Een heel belangrijk, cruciaal punt. En daar gaan we helemaal de diepte over in. Want daar zijn de nodige zorgen over. Ook van Rob de Wijk, die ik gisteren sprak. Het tweede, ook altijd een persoonlijke vraag. Want dit heeft natuurlijk allemaal impact op ons allemaal. Wat doet het met u al die maanden oorlog persoonlijk? Nou, laat ik dan ook iets persoonlijks noemen. In de appgroepen van onze dochters, de beginnende veertigers, krijg ik dan regelmatig berichtjes doorgestuurd van jouw vader heeft daarvoor doorgeleerd. Hoe bezorgd moeten wij zijn? En dan denk je, dat komt dus bij die generatie, en dan denk ik ook aan generaties daarna, komt dat binnen op een hele heftige manier, omdat die generaties zijn opgegroeid in de eeuwige vrede, dus aanhalingstekens. U begrijpt wat ik bedoel. En na de val van de muur dachten wij, nou, dit is gebeurd, we hebben gewonnen. Sovjet-Unie bestaat niet meer, de muur staat niet meer in Berlijn en in Europa. En de Oekraïne-oorlog heeft dat beeld natuurlijk totaal onderuit geschoffeld. En daarom zeg ik, er is een Europa van voor 24 februari 2022 en een Europa van daarna. Ja. En dat eerdere Europa komt niet terug. En dat doet u pijn? Ja. Ja. Ja, dat komt binnen, ook als het natuurlijk via je eigen kinderen binnenkomt. Ik merk het aan mezelf ook. Het is gewoon, ja, heel moeilijk van waar je ziet hoe ontzettend ingewikkeld het allemaal ligt. En dat we allemaal leuke dingen kunnen bedenken, maar dat het toch uiteindelijk weer anders uitpakt. En dat gaan we zeker ook bespreken. Maar laten we eerst toch even de actuele situatie pakken. Want er gebeurt heel erg veel. Misschien weer kleinere dingen dan in het totaal wat we hebben gezien. Wat vindt u nu de opvallende bewegingen op het strijdtoneel? Nou, laat ik even buiten het strijdtoneel beginnen. Ik heb de indruk, en dat lees je ook wel hier en daar, krijg ik informatie over, dat Poetin niet zo publiek als hij dat de vorige keer heeft gedaan, met een grootscheepse mobilisatie bezig is. Van honderdduizenden mannen ter voorbereiding van een, wat ik aanneem, groot voorjaarsoffensief. Einde voorjaar, als de grond weer geschikt is om militair te manoeuvreren. Dat heb je natuurlijk in de modder wat moeilijker en in de winter ook wat moeilijker. En Oekraïne is uiteraard ook bezig met wat gebeurt er na de winter. Dus je ziet op dit moment aan het front dat op sommige plaatsen, denk aan Bakhmut, Soledar, de gevechten doorgaan. Daar hebben wij dan veel aandacht voor vanwege die verschrikkelijke gehaktmolen. Ik vind het woord al iets verschrikkelijks. Waarin die militairen komen te verkeren. Vooral ook de Russen, die Wagnergroep, waar honderden mannen, alsof het de Eerste Wereldoorlog was, de dood in worden gejaagd, letterlijk. Dus er gebeurt op het front natuurlijk het een en ander. En Poetin gaat door met zijn oorlogsmisdaden. We hebben de flat gezien in die pro, wat er allemaal gebeurd is en op dit moment gebeurt. Maar het zijn zetten op het schaakbord voor voorjaarsoffensieven van beide kanten. En dat is dus een verwachting die u heeft, echt wel voor de lente dat we dat gaan zien? Ja, ik ga daar wel van uit. Ik gebruikte net de opmerking en de formulering, Poetin heeft zichzelf in de hoek geschilderd. Hij heeft natuurlijk al met al toch buitengewoon weinig bereikt.
Ik probeer altijd mijn studenten uit te leggen over de persoon Poetin. Het is niet zijn ambitie om zijn rijk terug te willen brengen. Terug te krijgen, het Tsarenrijk, het Sovjetrijk. Het is een obsessie. Mm-hmm. Hij is geobsedeerd daardoor. Nou ja, nu heeft hem ook een aantal keer persoonlijk daarover gesproken. Dus, en dat is een obsessie. Ik wil niet pretenderen dat ik de Russische leider ken. Maar als je zo'n obsessie hebt, dan hou je niet op bij waar hij nu mee bezig is. Mm-hmm. Dat is voor ons ook een belangrijke boodschap in het Westen. En met alle gesprekken die u met hem heeft gehad, en ze zijn al natuurlijk al iets langer geleden, maar is er nog een gesprek dat u het meeste bijstaat waarvan u zegt, ja, die obsessie die is er en hij gaat absoluut door? Ja, ik ga dan even terug, wel lang terug, maar naar 2008, de NAVO-top in Boekarest, waar Oekraïne het NAVO-lidmaatschap werd aangeboden, zei het zonder tijdshorizon. Het gesprek wat ik met hem had de dag daarop, de dag dat de NAVO dat communiqué had uitgegeven, maakte hij mij in niet mis te verstaande bewoordingen duidelijk dat dat totaal onacceptabel was en dat er gevolgen zouden zijn. Nou, die hebben we gezien. 2008 viel hij Georgië binnen, augustus van datzelfde jaar. 2014 de Krim en nu deze verschrikkelijke oorlog, tegen agressieoorlog tegen Oekraïne. Want in die zin is de oorlog natuurlijk al veel langer bezig. Hè? Oh, ja. Dat sprak ik eerder over deze week met Victoria Koblenko, die ook wel een bepaalde frustratie heeft. We hebben het steeds over, de oorlog is 11 maanden bezig, maar die is natuurlijk al veel langer bezig. En hij is heel coherent in hoe hij de zaken eigenlijk ook aanpakt. Hè? Ik bedoel, hij wordt vaak als een gek versleten. Oh, maar nee, hij is heel coherent in wat hij is rationeel, gezegd. Hij is coherent, rationeel. Het is dus geen ongeleid projectiel. Hij weet precies wat hij wil. Ja. Alleen hij heeft tot nu toe helemaal niet gekregen wat hij wil. Godzijdank zeg ik daarbij. Maar als je het lijden van de Oekraïnse bevolking ziet, dan moet je je wel steeds realiseren, we hadden het over beelden die op onze netvliezen staan, wat een ongelooflijk zware periode die Oekraïnse bevolking doormaakt. Dat is natuurlijk verschrikkelijk. Denk even aan die schaal met die appels in dat in elkaar geschoten flatgebouw. Dat zijn beelden die beklijven. Ja. Dat is oorlog. En dat moeten we ook blijven benoemen, want soms zijn we zo functioneel over de oorlog aan het spreken, maar hier zitten ook altijd mensen achter. En dat komt gewoon, dat moeten we ons steeds van bewust zijn. Als we dan kijken naar hoe hij ongeveer te werk zal gaan, zover we dat natuurlijk kunnen zeggen. Die mobilisatie, daar zal hij op inzetten. Dat lenteoffensief zal komen. Daar past ook, neem ik aan, die wissel in de top van het leger binnen. Ja, dat is altijd heel moeilijk. Kremlin-watchen is altijd moeilijk geweest in de Koude Oorlog toen ik opgroeide en begon aan mijn loopbaan. En dat is het nu nog. Maar ik kan mij niet aan de indruk onttrekken, laat ik het zo formuleren. Dat die Wagner-groep, we hadden het net over Bachmut, dat die Wagner-groep daar weer laten zien, wij kunnen het wel. En die generaals zijn in feite niet competent genoeg om te doen wat president Poetin wil. Poetin heeft, denk ik speculeer hoor, met de benoeming van Gerasimov, als de man, de hoogste man, dat was hij al, die dan de hele zaak moet aansturen. Ook zijn Wagner-vrienden willen duidelijk maken, luister, ik behoud mijn vertrouwen in de militaire top. Dus er zal daar binnen kamers ongetwijfeld, zoals overal, het gebeurt in ieder land, ook in de Verenigde Staten en ook elders, maar daar in vredestijd, competitie is tussen bepaalde delen van de krijgsmacht. En in dit geval dus tussen die verschrikkelijke Wagnergroep en de reguliere, het reguliere militaire leiderschap in Moskou. Maar we moeten daar ook niet al te veel van maken. Want er wordt wel eens gezegd, dat is het voordeel van Oekraïne, ze zijn aan het rommelen en het is onrustig. Zolang die mobilisatie doorgaat en zolang het respect voor het mensenleven bij Poetin en zijn makkers en trawanten niet bestaat, is dat geen serieus argument. Ja. Gaat die mobilisatie lastiger worden voor hem? Als hij, ik weet dat niet, maar als hij gaat mobiliseren en daar ook jonge mannen aanschrijft of oproept die in de grote steden wonen, Sint-Petersburg, Moskou, dan kom je natuurlijk aan de kinderen van mensen van invloed. Dat is natuurlijk veel moeilijker dan de militairen uit de gevangenissen halen en uit het verre landelijke gebied. Dat is met name gebeurd in de eerste ronde van mobilisatie, was ook natuurlijk al groot. Maar hij zal, als hij dit soort aantallen die je dan hoort en leest zou willen oproepen voor militaire dienst, ja, dan komt hij ongetwijfeld ook in de grotere steden terecht. En daar zou je dan een beweging kunnen meemaken die tot kritiek leidt.